Aboes, fijne mensen. Ik denk toch maar een vlog maken. Ik had het eigenlijk eergisteren willen doen, omdat, nou ja, toen had ik de uitspraak natuurlijk, wat me sowieso eigenlijk weinig boeide. Maar ik had het over heel veel dingen willen hebben. Ik had het willen hebben over, over dat ze geen dwang gaan toepassen om kinderen te injecteren en zo. Die dokter die de het formalzine aan haar kind had gegeven. Die jongen die zijn vriendin had gestoken. Wc-papier, wat schadelijk voor ons is. Er zit sowieso chloride in, omdat het gebleken wordt. En nog wat zou erin zitten. Ik weet alleen niet meer wat. Het staat op het Telegram-kanaal. Wel verder natuurlijk het extra parlement met een programma-kabinet. Nee, het extra kabinet met een programma. Nee, een extra parlement met een programma-kabinet. Hoe verzin je het? Die Kim, met die wijvennaam, die man, Kim Putters. Eerste Kamerlid geweest, directeur van het Centraal Planbureau. En ook nog eens kroonlid geweest bij de Raad van Economisch Zaken, geloof ik, zoiets. Maar ja, dat ga ik niet doen. Ik ga het ook niet over Van Ooyen hebben. Die wil, was je Van Ooyen over wil je? Ik weet niet meer welke partij, VVD of nee, niet VVD. In ieder geval, die wil dus dat het strafbaar wordt. Fake news wil die strafbaar stellen. Terwijl hun degene zijn die de fake news verspreiden. En ze zijn zo dom, maar zij die bitch gisteren van die van de ChristenUnie, die prikken of zo. Tegen Wendels in verband met het debat was er was over kabinet, zakenkabinet zou ik maar zeggen. Of het programma-kabinet van Kim Kutters. Zeg ze van, hij zou het geld dat aan bepaalde dingen besteed werden, dat zou die beter voor de dijken kunnen uitgeven. Wordt hij 5 enorme gaten in de zeeschelde laten graven. En zij zegt, we kunnen ook gebruiken dat geld voor de dijken te verstevigen. Dat eigen clubje, daar zit gaten te graven, enorme gaten. En dan hadden we nog die boutkan. Het PVV-mannetje, een halve meter. Nou nee, hij is ongeveer zo groot als ik, 1,69. Hoe zei hij dat ook alweer? Broeden iets? Hoe zeg je dat? Dan broedde iets, maar dat moest, uitbroeden. Maar was met de vraag of het ei bevrucht was of zoiets in die trant. Ah, gek gedaan en al. Verder nog, ik heb een rare ding op de begraafplaats meegemaakt. Dan was ik gisteren en heb ik ook de beheerder eindelijk weer eens gesproken. Dat was anderhalf jaar geleden. En hij is het ook met mij eens dat er een bezoekerscentrum moet komen. Er komen te weinig mensen bij de War Cemetery. Maar in ieder geval, wat is laatst, vorige week, 12 maart geloof ik, had ik mijn naam geschreven. En ook bezoekerscentrum en zo. En 2 dagen daarna was ik daar. En dan staat de naam van de moeder van mijn vader onder. Jever Kouteren. Raar. Maar vandaag. Het kan nog gekker. Staat er een krans. Voor Uncle Ron. Royal Signals. Tussen aanhalingstekens. Voor Miss Loving Sister Edith en his nephew Ron. Kijk hier. Krans. Ah, kut. Hier. Ah, fuck toch. Ellende. Ja. Hey. Voor Uncle One.
Is dat bizar of niet? Vorige week de naam omhoog. Ja, ik maak dat dingen mee op die begraafplaats. Ik had een foto's ook gevonden, heb ik die beheerder gegeven, ik wist niet bij welk graf. En hij had ook die auto gezien laatst. En kijk dit aan mensen, dat filmpje wat ik heb gedaan met die honden. Kijk nou, hij blijft toch oplopen, 686 keer gedeeld. Maar dat is niet de enige. Ook de filmpjes van... van alles ook van 666, 15 keer. En die app van ons, van die insecten-app, ook 116 keer. Kijk, hier dingen allemaal. Dit 9 keer, dit 12 keer, dit 12 keer, 14 keer, 7 keer, 9 keer met die baby's. Ja, en... ja, dan moet ik het even over hebben, over baby's. Toen straks, toen ik even in de stad terugkwam, heb ik nog met Floor even gebeld. Die hadden ze vandaag de lijn eruit gehaald. Ze hoopt dat ze maandag naar huis mag, misschien en zo. Dus ik had 20 minuten met Floor gebeld. En toen appte ik mijn zus om te vragen hoe te kijken hoe het met haar kleindochter is. Met die kleine van een jaar. Want het gaat niet goed, het gaat helemaal niet goed. Ze ligt vanaf dinsdag. Was al 24 gisteravond, was ze niet meer bijgekomen. Ze had 23 aanvallen gehad. En heel heftig. En dan zie je dat andere zusje van 7. Heel veel liefde in zich. Je ziet dan een filmpje dat kind. Zusje van 1 jaar over de kop aaien en kussen. En zeg ik hou van jou en breek je hart. Echt. En heel erg. En ik heb toen ze een paar maanden was en die prikken kreeg, had ze het s'avonds meteen koorts. Dan heb ik tegen mijn zus gezegd, het is van die dat ding. Nee, daar is het niet van. Het is niet van injecties, het is het niet van. Anyway, dan kreeg ze je aanvallen, heb ik dat weer eens gezegd. En ja, dat irriteerde mijn zus, snap ik ook. Dan zegt ze van, wat moet de mazen dan? En dan willen ze van mij niet geloven dat het gewoon in de kelders van het RIVM wordt gemaakt. Het hangt er gewoon op het bodem. Hier wordt polio gemaakt. Er zit overal patent op. En ik zeg het nou ook niet meer, maar ik weet 100% zeker dat het daarvan is. Ik heb u straks een filmpje gedeeld. Ook van een baby, dat was in 2021, die had dus ook een prik gekregen. Of een baby, ja, die was ook, ik denk, iets van een jaar, dat baby. En kerngezond, en de 13e dag werd hij opeens heel ziek. En vervolgens hing hij ook aan de apparatuur. Precies hetzelfde. En ze is naar Maastricht, het ziekenhuis, een scan en zo. Heel heftig. Ik vind het heel erg voor mijn zus ook, want wat die allemaal meemaakt. En dan had ze ook nog zo'n viezerik van een ex-man ook nog. Ja. En dan kreeg je vandaag ook nog dat nieuws van die Benno L in ieder geval. Heeft dus weer 9 jaar gekregen in Duitsland. Heeft daar weer hetzelfde gedaan, sterker nog. Heeft daar eigen dingen gedaan, zelfs met kinderen van 2 jaar. We wisten, ik heb het toen al gezegd, ook al is hij 74 jaar, een pedoseksueel blijft altijd gevoelens voor kinderen houden. En er is geen verschil tussen pedoseksueel en het pedofiel. Ja, het enige verschil is, de een heeft het daar nog niet gedaan. Maar zodra dat hij de kans krijgt, doet hij het ook. Dus het is gewoon pedoseksueel. Mensen allemaal zeggen, van, er is een verschil tussen bullshit. Alleen de een heeft de kans niet gekregen om de daad veilig te doen. Dat is het enige verschil. Dus het kwam vandaag ook nog eens binnen. En dan moet ik Sven van Vrije Vogels wat credits geven. Oh ja, en dan de uitspraak nog.
Ja, Niels Jepsen, jij bent echt de grootste asbak. Je groene zon hier. Jij moet je kapot schamen om mijn filmpjes van Bodegraaf en zo te gaan melden bij YouTube. He? Maar ze hebben mijn kanaal niet plat gegooid en ook niet geblokkeerd voor dat filmpje. Jammer hè, vieze reek. Ben jij vies zak, kanaal van kind van twee is bestemd om dat plat te krijgen. Alleen omdat jij wat over pedo's zei. Maar ik ook, en bij jou gooi ze kanaal plat en bij mij niet. Joh, dan ben je zo'n stuk vuil. En met de uitspraak ook met jouw meertje. Iets in effect niet gehad. Sterker nog, ik ben voor meer veroordeeld. Ze hebben me ook bedreiging nou ten laatste gelegd en voor veroordeeld. Maar wat ik al wist, het is 4 maanden. Wat ik ook iedereen zei, het zal hetzelfde zijn als een eerste aanleg. 4 maanden. Ze gaan me niet vrijspreken. Nee, tuurlijk niet. Ze doen dan nog de aanklager nog een beetje verzwaren. Dat bedreiging ook is bewezen of klaar. Dat was een eerste aanleg niet. Maar ja, gewoon 4 maanden wat ik al gezeten heb. Dus, maar ja, dat wist ik. Ik heb ook iedereen gezegd wat ik wilde horen. Ik ging ook helemaal niet voor die rechtszaak. Dat interesseert me helemaal niet, die rechtszaak. Ik wil die kutcriminelen gewoon in de ogen kijken. Maar ja, dat wil ik dus zeggen. Heel hoop aan de hand. Blij dat ik het niet heb. Het is nou... zijn 6:30. Nee. Bijna. Ja, het was weer een dagje. Ja, maar je ziet al ook mensen. Dus ik had altijd maar ik heb een kaarsje aangemaakt. Ze hebben ook aan mijn gedacht. Een post gekregen. Oh ja, we kregen de agenda van de Govel. Het programma. Circus Rens, mijn favoriete circusfamilie. Ik kom van 2 tot 12 mei, ja, dus dan ga ik wel die 10 dagen daar wat helpen met kamelen stront of schepen of zo. Dieren naar binnen brengen. Want ja, die familie hebben me vorig jaar die 14 dagen na, dat is echt zo'n mooie wereld. En dan komt natuurlijk Rammstein op mijn verjaardag, 18 en 19 juni. Want ik ben al de 2 dagen jaar. En respectievelijk 8 en 11 dagen daarna komt Bruce Springsteen. En dan ga ik een biertje nuttigen met mijn advocaat, Matanja. Want die gaat er ook naartoe. En dan krijgen we natuurlijk 17 en 18. Je ziet augustus het buurtfeestje, de 90's. En de dag daarna Puur Holland. Dus dat wordt een dure tijd. Want ik wil op 25 mei naar een podium gaan hier op de Berendorm. Ik ben ook een paar jaar niet meer geweest. Dus dagvakantie gaat. Maar ja, tot zover mijn Vita Loca. Altijd een bewogen leven.